Slachte kuierders hebben meestentijds zelfs wat drinken mooi. Maar de marathonrenners zijn afhankelijk van de wetterpunten onderwijs. En gaandeweg de dag wordt het warmer en warmer. En het verlet van wetter hield iets grutter. Nou, dat rent nog net zo heel makkelijk, hè? Je hebt een glaasje wetter. Ah, dankjewel. Hoe is het mooi? Nou, ik ben wel erg stief, ja. Dat het er wel inhakt, die marathon. Ja. En wie er nou genoeg wetter vondst? Nou, aan het begin wie het goed het wan. Toen werd het nog net zo warm. Wie mensen betiert natuurlijk. Maar na 20 kilometer, toen kwam de zinnen er meer bij. En moest aardig te zwitten. En toen werd het echt wel van wetterpunt naar wetterpunt draven. Zou ik nog een oproep dienen dat meesten bewoners van de route wat wetter brachten bij de deelnemers. Maar de hutrenners, je kan net zijn niet warpen, hè? Nee, net echt. Maar ik moet zeggen dat er bij sommige mensen die hier zelf ook wel wetten. Dus bij workerijen stonden het al wel vaak bijen die met glasjes wetter stonden. Dus daar heb ik ook een broek van maken. Omroeper Jan Kooistra regelde spontane wetterpunt op 22 een hele kilometer. Hij hier daar een wetterkraan jongen en hij hier al bekertjes bij hem. Ik heb die boer gevraagd, ik zei, maar zo, het wordt warm vandaag, mag ik wel water eruit pakken? Ja, prima. Dan heb ik 400 bekertjes water klaarzetten. Dus, dan hoop ik dat er vrijwilligers komen bij om die de rest bij te vullen. Want er lopen 1300 lopers mee, dus dan heet er minder aan 400 bekertjes. Klachten over het wetter had de organisatie net hoorn. En een uitval van zo'n 10% bij de hutrenners is normaal. De verzwarging is nevens de voorschriften gaan en meer wetter zo gevaarlijk wezen kunnen. Nou ja, er zit een risico in dat je dus te volle wetter tot je krijgt en daarmee de soortverhouding te leeg wordt. En dan kun je wettervergiftiging krijgen. Het klinkt raar, maar het is wel eens gebeurd bij marathons. Londen, meende ik 3 jaar geleden dat er echt een jongen te volle wetter tot zich naam heeft. En dat word je helemaal net. Het grootste probleem was dat de warmte pas de laatste paar dagen kwam en dat de deelnemers er net op trainen konden.